Goedendag dames en heren, jongens en meisjes, beste vrouwenvoetbal sportliefhebbers. Vandaag gaan we kijken naar de wedstrijd Fortuna 54 tegen Sportclub Heerenveen Beloften. Uitkomend in de topklasse vrouwenvoetbal in Nederland. Allereerst de opstelling van Fortuna 54. En die spelen met Buizers, Korsjens, Van Daal, Jansen, Domen, Meversen, Schinks, De Brabander, Webe, Goorsen, Van Aken. De beste speelsters zijn Jurissen, Nieuwe Weme, De Wever en De Ruiter. En dan gaan we kijken naar Sportclub Heerenveen. En die spelen met Van de Werf, Van den Berg, Bruil, Ringenberg, Polman, Kasparij, Pau, Wiro, Di Meccio, Degenkamp, Dauma, Brouwer en Meijerink. En de wisselspelers zijn Bats en Mulder. Beide teams bereiden zich hier voor op de wedstrijd. De scheidsrechter is vandaag de heer Bergholz. En die krijgt assistentie van de assistentscheidsrechters Domen en Bats. Fortuna speelt in de eerste helft van links naar rechts en is herkenbaar in de groene tenues. De eerste mogelijkheid van de wedstrijd is voor Heerenveen via Marielle Degenkamp. Zij krijgt hier de bal toegespeeld en schiet op goal van ongeveer 17 meter. Die bal gaat een halve meter over. Dan slotig balverlies bij Sportclub Heerenveen. Fortuna 54 via nummer 12 staat niet op mijn lijst vermeld. Krijgt dan een kans om een goal te scoren, maar schiet recht in de handen van de keepster. En om maar over slordig balverlies te praten, hier gebeurt het bij Fortuna 54 ook. Nora Piro-Madiouin krijgt hier de kans om te scoren. Kapbeweging, dan komt het schot op goal, maar de keepster staat goed opgesteld om de bal klem vast te krijgen. Fortuna 54, in de eerste 45 minuten beslist niet te minderen. Hier krijgt Nieke Jansen de bal toegespeeld. Kan dan op goal schieten, maar die bal gaat 5 meter naast. En zo creëert Fortuna 54 toch behoorlijk veel kansen om te scoren. Maar tot dusver is dat nog niet gelukt. Robin van Daal mag dan op haar eigen helft een vrije trap nemen voor Fortuna 54. En Aline van den Berg neemt geen risico en geeft een hoekschop weg ter voorkomen van gevaar in het 16 meter gebied voor Heerenveen. Gavi Meeuwsen met de hoekschop. En Zora Goorsen met een kans, maar zij schiet te zacht in waardoor de verdediging de bal kan wegwerken. De laatste minuten van de wedstrijd. Heerenveen probeert uit te verdedigen. Maar Schinks ontvult die bal uit de verdediging. En dan te laat voorgezet. En dan kan Van Aken zich hier sterk maken. Behoudt balbezit van Fortuna 54. En dan komt de bal bij Zora Goorsen. Die speelt naar Schinks weer terug. Schinks ziet dat ze dan op een gegeven moment niet voorbij kan komen. Speelt op Zora Goorsen terug. En die schiet zomaar eens even op goal. Want die doelvrouw staat daar wel goed opgesteld. Maar maakt het daar behoorlijk moeilijk. En toch kan zij redden. En zo blijft de stand voorlopig nog steeds 0 tegen 0. Na een aantal extra minuten in de eerste helft gaat scheidsrechter Bergholz dan de eerste helft beëindigen. En dacht ik dat de speelsters van beide teams toch met een tevreden gevoel naar de kleedkamers in kunnen gaan om verder te bespreken wat in de tweede helft moet geschieden. In ieder geval de trainer van Fortuna 54 was goed te spreken over de eerste 45 minuten van zijn team. Heerenveen lijkt sterker te worden. Kersten Kasparijn. Die verliest de bal hier. En dan gaat Heerenveen de bal weer terugkrijgen. En krijgt Elis Meijerink hier de bal toegespeeld. Gaat zij een voorzet geven. En dan een inkopbal. Nee, de vuist van de doelvrouw van 54. Voorkomt erger. Schitterende redding van haar. Een goede inzet. Gaan we nogmaals naar die schitterende actie kijken. Eerst de parel van de voorzet van Elis Meijerink. En dan de eclatante redding van de doelvrouwen van Fortuna 54 met de vuist onder de bal. En het was noodzakelijk, anders kon de spits hier inkoppen. En was het misschien wel 0-1 geworden. Voorlopig blijft het dus nog steeds 0 tegen 0.
Fortuna 54 was ook in de tweede helft volop actief. En hier een mogelijkheid om te scoren. Maar die bal gaat 2 meter over. En een paar meter naast. En toch wel jammer. En zo creëren ze wel kansen. Maar ook zij kunnen tot dusver geen doelpunten scoren. De wedstrijd heeft een mooi open karakter. Dan is het Fortuna 54 met een kans. Dan weer Heerenveen. En hier een overtreding vlak bij het 16 meter gebied. En dat is best wel een gevaarlijke plaats te noemen om een vrije trap tegen te krijgen. De scheidsrechter geeft het teken dat de vrije trap genomen kan worden. Kerstin Kasperijen met het hoofd en het doelpunt. Heerenveen gaat de leiding met 0-1 nadat Kerstin Kasperijen hier met haar hoofd de eerste goal scoort van de wedstrijd. Nogmaals dat mooie doelpunt. Eerst die schitterende voorzet. Dan Kerstin Kasperij die daar helemaal vrij staat. Kan die bal liften met haar hoofd. En de doelvrouw, ja, die had eigenlijk in die situatie beter in de goal kunnen blijven staan. Maar het doelpunt telt 0-1. Hoekschop voor Fortuna zit. Dat zit er 1-1 erin. Weggekoopt uit de verdediging van Heerenveen. En dan die bal ver weggetrapt. De laatste man van Fortuna 54. Mag je nooit passeren daar. Dat moet je niet doen, want dat gaat dan mis. En daar is Kerstin Kasperijen. Die gaat richting de goal. Heeft ze snelheid genoeg? Kan de bal bij zich houden? Kan ze de keeper omzeilen? Dat doet ze dan goed. En dan scoort ze 0-2. Haar tweede doelpunt. En Heerenveen gaat met 2-0 aan de leiding. Wat een blunder van de laatste man van Fortuna 54. Het eerste wat een speler geleerd krijgt in het voetbal is, als laatste man mag je nooit iemand met de bal proberen te passeren. Want gaat het mis kun je zomaar een tegentreffer krijgen. En die fout werd toch wel keihard afgestraft. Gaan we nogmaals kijken. De bal wordt hier weggetrapt. De laatste man krijgt dan de bal op een gegeven moment in bezit. Een beetje ingewikkeld lijkt het dan om die bal onder controle te krijgen. Kerstin Kasperijen komt dan met hoge snelheid aan en dan moet je die bal nu al weggetrapt hebben. En is het dan met te laat? Probeert dan nog te passeren. En dan, wat gebeurt daar precies? Nee, geen overtreding. Lijkt het, troopt de scheidsrechter vindt het in ieder geval van niet. En dan kan zij op diezelfde snelheid richting de goal rennen. Twee verdedigers rennen achteraan, proberen haar nog in te halen. Maar dat lukt bijna niet of nauwelijks. En dan komt de doelvrouw nog naar buiten. Misschien dat dat misschien beter is geweest als zij nog even in de goal had blijven staan. Maar probeert natuurlijk de goal zo klein mogelijk te maken. Ook weer een goede inzet. Zij maakt dan een kapbeweging. En dan kan ze feilloos de bal in het doel schieten. En is het dus de 0-2 door Kerstin Kasperijen. Ja, toch wel een wonderbaarlijke mooie inzet van haar. En die wordt dus beloond met het doelpunt. Hoekschop Heerenveen. De vuisten van de doelvrouw van Fortuna 54. En dan schot op goal. Ja, en dan zal het doel een flat hoog moeten zijn om daarmee te scoren. De supporters hebben het goed naar hun zin en krijgen een stevige partij voetbal voorgeschoteld. Fortuna 54 verdient eigenlijk een doelpunt voor de inzet. Maar de doelvrouw ook van Heerenveen maakt geen fouten. En zo kan Heerenveen weer gaan counteren. Heerenveen voetbalt door iets gemakkelijker, lekker op los. En aanval is de beste verdediging, waardoor je dus weinig of geen tegentreffers kunt incasseren, denken ze. En hier weer een mogelijkheid, maar die bal wordt er nou en nou tot hoekschop verwerkt. Dan volgt hier de hoekschop, moeilijk in beeld gebracht. Maar daar komt de volley en in het zijnet. Gelukt voor Fortuna 54. En pech voor Heerenveen dat ze hier niet de 0-3 scoren. De nieuwe richtlijnen voor de cameramensen die dus niet op een gegeven moment contractueel met de KNVB verbonden zijn. Betekenen dat we achter de reling moeten blijven met de camera. En als de mensen voor staan betekent dat zichtbelemmering. Maar die regels zijn er voor de veiligheid van de speelsters en spelers en de scheids- en assistent scheidsrechters. En die doen we gewoon naleven zoals dat is. Zodoende mogen wij dus op een gegeven moment de wedstrijden blijven opnemen en uitzenden. Vrije trap voor Heerenveen in toch wel het laatste gedeelte van de wedstrijd. Daar komt de voorzet.
En dan de mogelijkheid van de 0-3 alsnog, maar de bal schiet gelukkig iets is verder door, waardoor de doelvrouw de bal in de handen kan nemen. Het lijkt er veel op dat de eindstand 0-2 gaat bedragen zometeen. Beide teams verlangen eigenlijk wel een beetje naar het eindsignaal. Hebben werkelijk 90 minuten lang keihard gewerkt. Wat dat betreft mag ik alleen maar zeggen een staande ovatie voor de 22 acteurs. Inclusief de reservespelers die alsnog ingevallen zijn. En het lijkt erop dat de laatste minuten alleen nog maar met verenigde krachten uitspelen betekent. En dat er niet veel meer kan gebeuren in deze wedstrijd. In ieder geval heb ik een schitterende voetbalwedstrijd gezien in de topklasse. Was het weer van de eerste tot de laatste seconde genieten van deze wedstrijd. En de eindstand zal dan ook 0-2 gaan bedragen. Heerenveen gaat nog een lange reis naar Friesland tegemoet. Met wel een dikke glimlach. En voor Fortuna 54 zijn er nog grote zorgen om punten binnen te sprokkelen. Om in ieder geval behoud in de topklasse af te dwingen. Want het zou toch een schande zijn na 15 jaar dat het vrouwenvoetbal in Limburg op het hoogste niveau compleet gaat verdwijnen. De laatste seconde van de wedstrijd. De scheidsrechter gaat de wedstrijd nu beëindigen. Nog een lichte overtreding en dan een extreem zware schouderduw. Nou ja, dat is geen reden voor de scheidsrechter om hier een gele of rode kaart voor te geven. De wedstrijd was te sportief. Hij heeft geen gele en geen rode kaart hoefde te trekken. En ik denk dat iedere scheidsrechter daar een gat in de lucht voor springt om zo'n wedstrijd te mogen begeleiden. De frustraties bij de spelers van Fortuna 54 zijn groot. Ik kan me goed voorstellen als je je zo inzet en de inzet weer niet wordt beloond met doelpunten en met een overwinning of een gelijkspel. Dat het gewoon triest is. Zeer triest voor de Limburgse vrouwen. Maar de moed niet opgeven. Lekker blijven doortrainen. Lekker blijven groeien. En misschien komt het nog goed. Ik hoop het tenminste in ieder geval dat Limburg het topvoetbal niet gaat verliezen. U gaat nog kijken naar de doelpunten die gescoord zijn. Het zijn er 2 voor Heerenveen. En daarna laat ik u nog zien hoe Friese vrouwen trachten een actiefoto te maken. Dat wordt er even lachen. Bedankt voor het kijken. Mijn naam is Gier Bouws van Nederland Toffelier Sport. Graag tot ziens. Dag. Er zit ook een vertragingsmechanisme op de dingen. Nee joh. Ik druk wel wat eerder, want ja, doe maar. Jij kan er niks mee. Dat is een passieve houding. Kijk dan. Doe dan. Ja, maar wat doen dan? Alsof je schiet. Ik neem het wel mee. Aanloop je en je schiet. Doe dan. 3, 2, 1. Ja, maar dat kan nooit.